Waarom is die broodje salies? Waarom ken ons hier op de fiets? Waarom kom ik het bad net meer uit? Dat houdt mij tjekke, joet is mooi. Waarom zit Milie vol mij aan? Waarom is vrijheid samen land? Waarom is die vrouw net een liefde die ik beminde zit? Is verstom. Ik wist dat in je zonder moed raad ik ben een handvol man zonder moed. Heb een dream wat ik volg, wat dan een moeite voor. Ik kan nooit leven zonder bloed. Waarom begrijpt je met mij net? Waarom is Judith ons alert? Waarom zit mijn kop vol met vragen weg om dit boeien chaos in mijn geest? Waarom is het waar zo precies? Waarom viel dit als een bewijs? Waarom hier het leven als een film om mij voorbij een cliffhanger van mij altijd? Ik wist dat in je